Rianne Elzinga zit in het laatste jaar van het VMBO op het Bogerman College in Snits. En maakt dus nadenken over een vervolgopleiding. Eens zou Rianne assistent in een dierenartspraktijk worden willen. Maar de kans op werk is dan net al te groot. Daarom had ze naar peteren met het decaan, Piet de Vries, kezen voor een opleiding tot doktersassistent. In die opleiding was ze bevast al een maatje. Ja, ik ga het wel afmaken. Ik ga niet hier zonder opleiding verder. Dat is toch fanatiek? Ja, En dan hoe lang is die opleiding? 3 jaar. Oké. Dus even 3 jaar huttend werk. Ja, daarna ga ik nog wel doorleren, denk ik. Leerlingen Likas Rianne die het overstappen van het VMBO naar het MBO krijgen extra begeleiding op het Bogerman. Deze groep had het dreig maar het maatje van een kar voor het vervolgonderwijs. Dat houdt wel eens wat problemen, want er is een volle keuzemogelijkheden. En dan komt dus eigenlijk de decaan weer in beeld. En dat geven we zien door middel van testen, door middel van de beroepenkrant, om te zien van welke mogelijkheden zijn er. Zitten er dingen tussen die leuk vindt om te doen, om dat eens even verder te onderzoeken. En natuurlijk de ouders zijn heel belangrijk in de schoolkeuze van de band. En deze onpak werkt het, zo vindt ook het ministerie van Onderwijs. Vooral de goede geerwerking tussen de squalen in Zuidwest-Friesland valt op. Nou, open zijn naar elkaar toe als scholen. Je problemen ook met elkaar delen. En niet jongeren die je niet meer kunt handhaven over de schutting bij een andere school gooien. Dat doen ze hier heel goed. Ze bespreken alles in teams. En er wordt met elkaar gekeken waar een jongere het beste past. En dat zie je in veel regio's nog niet, dat er zo goed wordt samengewerkt. Nee. Bij jou on het mbo, als er eventueel probleemgevallen binnen. Wij hebben hier op school een zorgcoördinator. En die leerlingen zijn daar vaak ook in beeld. En in contact met het mbo bepraten die met elkaar dat zo'n leerling extra aandacht nodig had. En eigenlijk ook in de gaten horen worden.